dan ook voeren? Ja hoor, voor mij mag ze voeren. Yes! Wauw. Ons ontwerp. En daar staat dan precies op welk dier wat die eet. Ja. Hoe komen de dieren aan hun eten? En het antwoord is... Hey, bijna is het poep en zo, dus daarom ga ik in deze nieuwe video een kijkje nemen in de dierenkeuken. Want ik ben Carlijn en ik ga hier in Dierenpark Amersfoort een aantal dierenvragen beantwoorden. Ik ben bijvoorbeeld wel benieuwd wat de brilbier hier naast me eet, maar Niek had ook nog een vraag. Hoi Carlijn, ik vraag me af hoe de dieren aan hun eten komen. Hoe de dieren aan hun eten komen? Nou, dat moet Menno weten, want Menno werkt bij ons hier in de keuken en bereidt het eten van al onze dieren. Dus laten we maar even bij hem gaan kijken. Heb jij trouwens ook nog een vraag? Stel hem hieronder. En wie weet beantwoord ik de volgende keer jouw vraag. Op naar Menno. Nou, het is dus bijna poep en zo. En om te kunnen poepen, om een mooie drol te kunnen leggen, moet je natuurlijk ook wel wat eten. Dus vandaar dat ik vandaag heel graag wat meer wil weten over het eten. En ik heb afgesproken met Menno. Want Menno, die hier aan komt lopen, die weet als het goed is heel wat over onze dieren en wat ze eten. Ja, dat klopt. Eigenlijk, Menno, ben jij de chef-kok van de dierentuin, toch? Ja, zo zou je het wel kunnen noemen. Ja. Want bereid jij het eten van alle dieren? Ja, bijna alle dieren. Nu 80-90% van de dieren. Zo. En uiteindelijk gaan we naar 100%, maar dat was als de nieuwe centrale koelkeuken is. Oh, wauw. Zo, dus jij weet wel heel goed wat alle dieren eten als het goed is. Als het goed is wel, ja. Nou, mooi, want ik heb heel wat vragen gehad. Maar kan ik jou anders zo even helpen? Ja, zullen we anders even naar binnen gaan, want het regent een beetje. Dan kunnen jullie vol lekker droog zitten. Ik vind dat een goed idee. Laten we naar binnen gaan. Yes. Nou, dit is wel een stuk beter hier binnen. Ja, lekker warm. Kan ik jou er dus ergens vandaag mee helpen? Zeker. We kunnen voor nu wel even de stokzaadjes gaan klaarzetten. Kapsijnaapjes. En de brengwoordjes, als je leuk vindt. Oh, dat vind ik heel leuk. Mag ik ze dan ook voeren? Ja hoor, voor mij mag ze voeren. Yes, dat is altijd het allerleukste. Maar weet je dus al die diëten uit je hoofd? Ja, eigenlijk weet ik alle diëten uit mijn hoofd. Maar we hebben ook een kleine hulpmiddeltje. We hebben hier een voerlijst hangen. Ik weet niet of je het kan zien, er zit een beetje gekrast tussendoor. Want we moeten ook een nieuw uitprinten. En daar staat dan precies op welk dier wat die eet. Ja. Want elk dier heeft dus zijn eigen dieet. Ja, dat klopt. En eten ze dan elke dag hetzelfde? Deels. Kijk, sommige dieren die krijgen bijvoorbeeld elke dag hetzelfde brok, maar wel telkens andere groenten. Dat noemen we variatie. Kijk. Dus ja, we hebben een dagelijkse lijst en een variatielijst eigenlijk. En dat hier allemaal uit je hoofd leren? Ja. Voor meer dan 100 dieren? Ja, veel hè. Ik vind het knap van jou. Maar waar staan we nu, Menno? Ja, dit noemen wij het vogelhuis. Het vogelhuis omdat dit vroeger de vogelverzorgers zaten. En eigenlijk hebben we dit stiekem even overgenomen, dat we nu al het brokje hier hebben staan. Nou, tof om te zien. Maar kon je helpen? Ja. Kunnen we hier alvast wat doen? Ja. We hebben brokken nodig voor de dieren die we gaan doen. De brokken staan dus daar al klaar. Zullen we de bakjes gaan pakken? Laten we dat gaan doen. Heel goed. Hier hebben we de bakjes. Nou, ze worden hier afgewassen, schoon neergezet. En dan gaan we hier dus de bakjes pakken. Nou, zoals je ziet, stokzaadjes. En dan voor de kapsijnaapjes hebben we zo'n dingetje nodig. En voor de brengwoordjes. Pak maar zo'n bakje. Nou. Iedereen heeft zijn bord weer bij zich. Nou, Carlijn, je bent in het fiets natuurlijk. Dus je wilt helpen. Zou je dat ook willen klaarzetten dan? Tuurlijk. Maar dan moet jij... Zal ik dan even de camera vasthouden? Jij de camera vasthouden. Oké. Okay. Nou, welke die wil je als eerste gaan voeren? Klaarzetten. Brennhoorntjes handig. Ja, is helemaal goed. Dan mag je dat grijze bakje pakken. Op de weegschaal zetten. Nou, dan zie je hem iets oplopen. Dan mag je hem op het linker knopje drukken. Dan gaat hij naar 0. Check. Nou, dan mag je daar onder zie je de maatbeker staan en dan mogen we naar de brok toe. En welke brok krijgen de prairiehondjes? Nou, de prairiehondjes krijgen konijnenkorrel. Klinkt misschien heel raar. Ja, je zou denken prairiehondbrokjes. Ja, precies. Maar prairie is ook, de hond is natuurlijk ook een knaagdier, dus kun je gewoon een konijnenkorrel eten. Oké, okay. En hoeveel krijgen de prairiehondjes van? Nou, je mag ze gewoon een schepje erin doen. Natuurlijk wel veel prairiehondjes. Ja. Inderdaad, konijnenkorrel. Yes. Lopen we naar de weegschaal weer. Mag je het in het bakje doen? En dan gaan we eerst kijken natuurlijk hoeveel ze krijgen. Oh ja, prairiehondjes. Konijnenkorrel, 288 gram. 288 gram. Ja, ga je dat onthouden? Ja, ik wou zeggen, moet het heel precies? Nee, ook niet heel precies. Dus dat... We hebben natuurlijk nu de kunst om precies op de 288 gram. Ja, ik heb wel hoge verwachtingen van je, Carlijn. Ja, dat snap ik. Ja. Ah! Nou, kijk. Jammer. Kijk eens thuis. bijna. Nou, ze hebben geluk vandaag. Ietsjes meer. Ietsjes meer. Okay. Nou, zullen we dan doorgaan naar de stokstaartjes? Hoppatee.
steek. Oké, brok zit erin. Heel goed. Moet ook nog brok voor de kapucijn aan te hebben? Ja, dus dan mag je de emmer erop zetten. Ja, hij begint te leren. Weer op nul. Apenbrok? Apenbrok, dat is de meest linker. Met de witte deksel. 1518. Ja, soms is het een beetje gepuzzeld. Ja. He, dan moet je wat eraf, dan schiet je een beetje uit en dan moet je weer wat eraf halen. Maar kijk, ja. Uiteindelijk. Ja. Uiteindelijk. Yes. Kijk, 15, 18. Top. Dan zijn we denk ik nog niet klaar. Nee, dan gaan wij door naar de groenten. Oké, nou laten we dat. Let's go. Nou, we hebben het dus nu elke keer over de hele grote dieren, over de olifanten en de tijgers. Ja. Maar je maakt natuurlijk ook het eten voor de kleinere dieren. Ja, zeker. Want Tobias vroeg zich af, wat eet een vogelspin? Vogelspin die eet eigenlijk voornamelijk insecten. Dus kan je denken aan kakkerlakken, sprinkhanen. Dat vinden ze eigenlijk lekkerst. Hier lopen we door een zeer spannend klein gangetje. Want hierachter is onze groentekoeling. Wauw, en hier zit dus alle groente en fruit in voor de dieren. Voor dieren, ja. Oké, het is niet zo heel vol. Ik zie vooral allemaal bakken. Ja, klopt. Het is vandaag dinsdag. En op dinsdag is eigenlijk onze rustigste dag, want woensdag krijgen we een nieuwe levering. Dus op dinsdag is dan bijna alles op. En op het moment dat bijna alles op is, krijgen we de volgende dag weer alles geleverd. En hoe ziet het hier uit als het helemaal vol is? Nou, dus dan kan het echt gewoon zo hoog ongeveer. Echt heel hoog. Oh, en dan staat hier al van alles klaar. Dus even kijken wat je allemaal makies. Lekker. De wallaby. Andijvie eet hij. En dan maken we eigenlijk alles een dag in tevoren klaar. Dus dat betekent dat alles wat wij nu klaarmaken, gaan ze morgen voeren. Oké, dus jij zet alles al klaar voor de volgende dag? Ja. Zodat de verzorgers die vroeg, die ochtends heel vroeg beginnen, die kunnen dan gelijk de voerbakjes pakken en gelijk naar de dieren lopen. Oké. Nou, zullen wij maar verder gaan met ons dieren, met onze menu's, hè? Ja, zeker. De kapucijnes moeten, even kijken, bleekselderij, andijvie en aardappel. Ja. En de prairie, koolraap. Ja. Nou, gaan we eerst het klaarzetten voor de prairiehonden, zoals die baklest. Zo, zetten we de bak er neer. Weegschaal erbij. Beste wijn. En dan gaan we voor aanpakken. We gaan kijken of we hier genoeg hebben. In de buurt komen. Nou. Oh! Alsof ik ervaring heb. Nou, dit is echt de master. Ik vind dit knap. Dankjewel, dankjewel. Zal ik eentje voordoen en dat jij daarna gaat snijden? Nou, is goed. Laten we maar gaan doen. Ga lekker klein snijden. Want er zijn veel dieren. Ze moeten allemaal wel te eten hebben natuurlijk. Zo, we hebben allemaal stukjes. Die gooien we in de bak. Gaan we de rest nog snijden. En dan kunnen we ze voeren. Voilà! Pre-rondje voor. Zo naar de kapucijnapen. Nou, bij de kapucijnapen is het iets anders. Je krijgt namelijk twee keer groenten. Dus gaan we de bleekselderij voor ze klaarzetten. En daarna gaan we andijvie en aardappel aanschepen. Aardappel? Ja, aardappel. Aardappel, gekookte aardappel zoals wij ze ook eten. Oh, wauw. Oké. En dan gaan ze in de bak. Je snijdt dus ook al het groente niet hetzelfde. Dat verschilt dus ook per dier. Dat verschilt ook per dier, ja. Want sommige dieren willen dus grote stukken en andere weer hele kleine. Ja. Het eten is allemaal klaar volgens mij, hè? Ja. Nou, top. Je hebt het al een aantal keer over een nieuwe keuken. En ik ben toch eigenlijk wel heel nieuwsgierig hoe die eruit ziet. Dus ik denk dat ik heel even langs Willem loop. Want volgens mij heeft die de nieuwste plattegrond. Dat klopt. Zou ik dan even naar Willem lopen? Dan zie ik jou straks op de prairie. Ja, is helemaal goed. Dan gaan we daar voeren. Tot zo. Helemaal goed. Nou, Menno die vertelde al over de nieuwe keuken. En wie daar zeker meer over weet, dat is Willem. Ik ben hier op het kantoor. Waar onder andere dierverzorging zit. En waar dus ook Willem zit. Hallo. Hallo Willem. Hallo, alles goed? Ja, zeker. Met jou ook? Ja, zeker. Want Willem, wat doe jij hier eigenlijk in de dierentuin? Wat doe ik hier in de dierentuin? Ik ben hoofddierverzorging. Dus ik hou me bezig met het globale beeldwerk van de dierverzorging. Aha, jij bent de grote baas van de dierverzorging. Nou, we doen het allemaal samen, een soort van. Ja. Oké. Hey Willem, ik loop al de hele dag met Menno mee, want ik heb allemaal vragen gekregen over voedsel. En Menno vertelde al dat er een nieuwe keuken komt. Dat klopt, dat Menno goed verteld. Ja, dat is zo. Ja, daar zijn we heel blij mee.
We zijn er druk mee bezig. Maar kan jij stiekem al wat laten zien? Want we zijn natuurlijk heel erg nieuwsgierig hoe die keuken er dan uit moet komen te zien. Dat kan ik zeker. Wij zijn benieuwd. Dat het wel een tekening is. Ja, maar dat is goed. Maar kijk, ja, dit is de technische tekening van ons ontwerp. Waar je dus heel veel, er staan nu nog allerlei lijntjes en vierkantjes. Nou, wat het leuke is wat we eraan gaan doen, is dat we ook echt de bezoekers mee de keuken innemen. Dus je krijgt een kijkje in de keuken. En dat zien we hier, dus hier staat ook bezoekersruimte. Ja. De bezoekers komen hierdoor naar binnen en hebben dan door middel van glazen ruimtes inzicht in allerlei processen, noemen we dat. Dus werkzaamheden en koelingen en keukens van waar de dierverzorger, dus Menno die we net gezien hebben, aan het werk is. Oké, want we zagen net al het stukje met de brokken en de groentekoeling enzovoort. Dat komt hier allemaal, dat komt hier allemaal in het ene gebouw. En allemaal nog iets groter en mooier en makkelijker en beter. Dus je ziet hier bijvoorbeeld staat de vlees- en de viskeuken. Dus daar wordt al het vlees en het vis bereid. En aan de andere kant, ook dat noemen we de hygiëne met veiligheid van voedsel. Maar ook dat je goed schoon kan werken. Hebben we de groente- en fruitkeuken. En daar wordt dus al het groente en fruit bereid. Hier komt de groente, de koeling daarvan. En dan wordt hier gesneden, samengesteld. Er worden brokjes, poedertjes, van alles overheen gedaan. En dat komt dan ook weer in deze ruimte. En dat gaat dus met diezelfde kar mee. Nou, wat tof. Ja. En waar kunnen we dit straks gaan zien? Waar kunnen we dit straks gaan zien? Als we ons restaurant de buitenplaats hebben. Dus achter in het park. Waar we nu het grote Spelodroom hebben. Daarachter. Maar de bezoekers kunnen straks vanuit het Spelodroom. En vanuit de buitenplaats door deze deuren het hier bekijken. Daar gewoon dagelijks zien hoe Menno al het eten aan het bereiden is. Juist, Menno en Simon, onze medewerkers van de keuken en misschien nog wel wat andere mensen, zullen ze daar dagelijks aan het werk zien. Nou, tof hoor Willem. Ik vind het echt heel leuk om dit even te zien. Wij ook, we zijn er heel blij mee, dus we kunnen niet wachten. Dat is wel te merken aan je. Ja, zeker. Nou, top Willem, dankjewel. Ik ga weer terug naar Menno, want ik ga je niet nog langer van alle tekeningen van de keuken afleiden. Veel plezier en ik hoop dat Menno nu nog leuke dingen kan laten zien. Nou, dat komt wel goed. Oké, doei. Doei, doei. Nou, ik heb net de plattegrond van de keuken gezien en die zag er wel heel tof uit hoor Menno. Heb jij al zin in de nieuwe keuken? Heel veel zin erin. Maar we staan hier ondertussen op de prairie. Ja. In de regen. Maar wel met ons gesneden voer. Dus zullen we kijken of ze er zin in hebben? Nou, laten we proberen. Oké. Ze lopen nog niet echt warm. Nee. Het ligt toch niet aan mijn snijkunst, hè? Nee. Ik denk echt dat het aan de regen ligt. Oké. Nou ja, dan ligt het alvast klaar als ze straks toch buiten een holletje durven te komen, toch? Ja, als het droog is, dan zullen ze wel naar boven komen en dan ze lekker gaan eten. Oké, pre-rondje check. Ja. Waar gaan we nu naartoe? Dan gaan we door naar de stokstaartjes. Nou, kijk of die wat meer zin erin hebben. Ja. Nou, ze zitten er klaar voor. Ja, heb je zin in? Ja. Kunnen we ze wel binnen gaan voeren? Ja, het is wel een beetje regenachtig buiten. Ja, ik vind het een goed idee. Lekker. Kijken of ze er zin hebben om naar binnen te komen. Maar ze hebben in ieder geval wel door dat we er zijn. Kai, misschien vind je het wel leuk om te voeren? Ja, nou, dat is helemaal goed. Nou, we hebben hier twee hokjes zitten. Eentje lekker met de warmte lamp waar ze onder kunnen zitten. Dan mag je het brok een beetje verdelen over de twee bakken en dan kijken of ze komen. Ik snap nu wel waarom je mij dat doet. Nee, maar niet ruiken. Zo. Nou, ga jij maar zorgen dat je het eiland raakt. Komt goed. Bijna. Hoppa. Nou, we zijn weer terug bij de allereerste locatie. Ja. Bij de brokken. Want we waren hier door de vraag van Aniek. En de vraag van Aniek was, hoe komen de dieren aan het eten? Nou, de dieren komen aan het eten omdat wij het natuurlijk klaarzetten. Maar ja, voordat wij het klaarzetten, gebeurt er natuurlijk nog veel meer. Groente, vlees, brok wordt allemaal besteld. Nou, de leverancier die komt bij ons brengen. Vervolgens kunnen wij het uitpakken, klaarzetten.
En daarna nemen de verzorgers mee om te gaan voeren. Kijk, dus er zijn weer heel veel mensen bezig om uiteindelijk dat eindmenu bij de dier te krijgen. Ja, eigenlijk, ja. Want wie bedenkt dan het eten? Wie verzint wat ze mogen eten die dag? Nou, we hebben een diëtiste in dienst, Anouk. En Anouk die weet alles over dierdiëten. Dus die gaat ze allemaal samenstellen en dan uiteindelijk kunnen wij ze klaar zetten. En dan krijg jij van die hele mooie lijstjes waar jij mooie lijstjes, mee aan de slag kan. Ja. Nou ja, dan weten we dat ook weer. Hey Menno, ik doe altijd een challenge in mijn video. En jij bent natuurlijk echt heel goed met gewicht, want dat hebben we al gezien. Ja. Ik ben er nog niet zo heel goed in. Maar ik ben dus wel benieuwd of jij kan raden hoe zwaar iets is. Dus ik dacht, laten we een aantal emmers doen en dan gaan wij allebei gokken hoe zwaar het is. Heel goed. Ga je de challenge met me aan? Zeker, ik ga hem al winnen. Nou nee, dat dacht ik niet. Dat dacht ik niet. Ik heb hier een schepje kapucijnbrokken. Ja, ik vind dat jij moet beginnen. Ja? Nou, ga eens kijken. Hoe zwaar denk je dat die is? Ik gok zo'n 400 gram. Oké, ik wil de 310 zeggen. 310? Ja, ga eens kijken. Hoi. Oh nee. Yes! 1-0 voor mij. Ronde 2. Een bijna volle prairiehondschep. Ik zeg dat dit 910. Ik moet nu wel een punt scoren natuurlijk. Ja, anders heb ik gewonnen. Ik ga voor 1000. 1000? Ja. Dat is meer dan ik. Hi. We hoeven de derde ronde geen eens te doen. Dit is 742 gram. We hebben een winnaar. Yes! Ja, misschien moet je toch mee komen werken. Nou, ik begin aardig goed te worden blijkbaar. Ja. Nou, we waren hier door de vraag van Aniek. En de vraag van Aniek was, hoe komen de dieren aan hun eten? En het antwoord is... Nou, de dieren komen aan eten omdat de leveranciers, die brengen het eten, dus de brok, groenten en het vlees, naar ons toe. Wij zetten het allemaal hier in de koelingen. Gaan het vervolgens klaarmaken. De dierverzorger haalt het op en brengt het naar de dieren. Kijk, er zijn dus heel veel mensen bezig met eten. Heel veel, ja. Maar dan hebben ze ook wel weer een lekker maaltje voor Precies. die dag. Alles voor de dieren. Kijk, vond je dit nou een hele leuke video? Doe dan je duimpje omhoog. Heb je nog een vraag? Stel me hieronder in de comment. En wie weet ga ik dan de volgende keer wel jouw vraag beantwoorden. Wil je geen video van Dierenpark Amersfoort missen? Abonneer je dan op het YouTube kanaal. En wil je nog meer weten over poep en voedsel? Ga dan naar Poep en Zo, want straks in de meivakantie, dan kan je daar van alles over leren. Menno, super bedankt dat ik een dagje met je mee kon. Ja, vond het heel leuk om alles te zien en ook nog wat voor klaar te zetten. Ja, was gezellig. En hopelijk zie ik jou de volgende keer. Zeker. Doei!